Oké, tijd voor een nieuwe knoop. Ik ga vandaag voor wat formeler, een formeler uitziende knoop. Hij is mooi symmetrisch. En hij heet de Grandchester. Loshalen. Het is een knoop waar je best veel stof voor nodig hebt. Je hebt behoorlijk wat draaiingen. En het leuke van deze knoop is, hij begint met de binnenkant naar buiten toe. Je hebt de korte zijde of de dunne zijde heb je aan je linkerkant, de brede zijde aan je rechterkant. En omdat je best veel stof gebruikt, mag je dit gedeelte vrij hoog houden. Zeg ongeveer bij je. Ik heb deze nu 1, 2, 3, 4, bij de vierde knoop zo ongeveer. En zelfs dan is het nog soms de ding te kort. Je begint in ieder geval de brede zijde onder de dunne zijde. Vervolgens sla je hem één keer om. Dan kom je terug aan de rechterzijde. Vervolgens sla je hem nog één keer om. Terug aan de rechterzijde. Je slaat hem daarna door je nek heen. Haalt hem door naar rechts toe. Ja. Vervolgens sla je één keer midden door. Haal je hem achterlangs. En haal je hem door de lus heen. Trek hem rustig aan. Zodat je de gewenste vorm krijgt. Aantrekken tot aan je nek. En zie hier. De Grandchester. Nog een keer snel. De knoop eruit. Hoog, rechts van naar links. Eén keer overslaan. Twee keer overslaan. Volgens. Midden door. Ga je naar rechts toe. Overslag. Vanuit de achterzijde naar voren. En dan steek je hem erdoor. Vervolgens trek je hem rustig aan. Zo. Op de juiste hoogte brengen. Graag omlaag, door de lus heen. En het is een hele mooie formele knoop. Veel plezier ermee, laat me weten wat je ervan vindt en fijne dag.